Vanaf de jaren 60 kwamen veel moslims als arbeiders naar Nederland toe. Volgens het CBS heeft 5% van de Nederlandse bevolking een islamitische achtergrond. Je zou denken dat dit veel hoger ligt als je ziet hoeveel aandacht er aan moslims en de islam wordt besteed in de media. Helaas wordt er veel over moslims gesproken, maar weinig met moslims. De gesprekken die wel over de islam gaan, hebben meestal een kritische toon en zijn weinig verbindend. Het is tijd om van een moslim zelf te horen waar hij in gelooft. Kijk met ons mee naar Waar geloven moslims in? Tof om mee dat je vandaag tijd hebt kunnen maken, want ik had namelijk een paar vragen over de islam. Ik ga gewoon heel direct gelijk beginnen. De eerste vraag die ik heb aan jou is, hoe zien jullie als moslims God? Wat betekent God voor jou? Hoe zien jullie hem? Oké, dat is inderdaad een hele directe vraag. Kijk, je weet dat ik moslim ben, toch? Kijk, wij als moslims, wij geloven in God. En dat is voor ons eigenlijk het belangrijkste wat er is. En ik weet niet, of heb je wel eens gehoord hoe wij God noemen? Want wij gebruiken normaal gesproken het woord God niet altijd. Maar we hebben een naam daarvoor. Ja, heb je dat wel eens gehoord? Ja. Welke naam? Allah, toch? Heel goed, ja. En dat klinkt natuurlijk heel exotisch, klinkt heel vreemd. Maar op het moment dat ik je uitleg wat het betekent, zul je herkenningspunten vinden. Want het woord Allah is een Arabisch woord. En als je het zou vertalen, zou je het vertalen naar de God die aanbidding waardig is. Dat is waar het neerkomt eigenlijk. En wij zien God als de schepper van hemelen en aarde. En God heeft ons geschapen met een doel. En hij heeft ons niet alleen geschapen met een doel, maar er is een bepaald recht dat hij op ons heeft en wij hebben een bepaald recht op hem. Allah, hij heeft ons geschapen om hem te aanbidden. Dat is hoe wij het zien. En deze aanbidding die verrichten wij door ons gehele leven. Dat kan zijn op de manier zoals je ons bijvoorbeeld ziet bidden. Het vasten in de maand Ramadan is een daad van aanbidding. En dat zijn allemaal handelingen die wij verrichten voor God, voor Allah. En het woord Allah is eigenlijk niet iets vreemds. Want zelfs als je bijvoorbeeld zou kijken naar een christelijke Bijbel, om maar een voorbeeld te noemen. Als je die in het Arabisch zou lezen, dan zul je het woord Allah daarin vinden. Omdat het simpelweg een Arabisch woord is voor de schepper. Voor de schepper van hemelen en aarde. Dus dat is de positie die God inneemt in ons leven. We wijden eigenlijk ons gehele leven wijden we toe aan hem, omdat we hopen op zijn genade. We hopen op zijn beloning. We geloven in een barmhartige God. We geloven in een rechtvaardige God. We geloven in een God die ons allerlei zegeningen en gunsten heeft gegeven in dit leven, zodat wij deze zegeningen en gunsten gebruiken om dit leven te leiden op een goede manier. En wat is dan deze goede manier waar we het over hebben? Dat is de manier die hij ons heeft geleerd door middel van zijn profeten, boodschappers en boeken die hij ons heeft gestuurd. Maar wat voor ons de focus is vooral, is dat wij ons leven leiden op een hele godsbewuste manier. En dat betekent dat we onze hele leven indelen zoals hij dat zou willen. Dat is hoe wij eigenlijk God zien.